Groot nieuws voor de Hasseltse kinderen. Het Stadsmus opende haar nieuwe tentoonstelling van kinderboekillustratoren. Ze werden geselecteerd uit de deelnemers aan de tweejaarlijkse internationale illustratorenwedstrijd. En die heet Key Colors. Key Colors is een wedstrijd die Klavis in samenwerking met de stad Hasselt elke 2 jaar organiseert. En illustratoren van over heel de wereld kunnen hun manuscript insturen. En een professionele jury kiest dan de mooiste kinderboekillustratie. De illustrator van die tekening maakt dan ook kans dat Klavis het boek uitgeeft. En hier in het Stadsmus organiseren we dan de tentoonstelling met een selectie van de inzendingen. Wij heksen en tovenaars vinden het gewoon leuk om mensen bang te maken. Omdat kinderboeken vooral door kinderen gelezen worden, is Kleurboel een interactieve tentoonstelling op kindermaat. Ik heb nog nooit zo'n dikke, kleurige heks gezien. Kinderen kunnen niet alleen de illustraties bekijken, maar ook naar de verhalen luisteren of zelf een eigen illustratie maken. Ik heb een dierenal gekocht. Ik heb naar de star gekeken, ik heb naar de tv gekeken, ik heb daar op de kussens gegeten. De kinderen kunnen tijdens de tentoonstelling stemmen op hun lievelingstekening. Ik vond die met het haarsjes te moest, omdat die daar zo staan te dansen in de maneschijn. Omdat ik deze poes mooi vind en deze schaapjes en dit hout en dit gas.